Welkom bij Voor de Ommekeer, gesprekken over een wereld in verandering vanuit het Freedom Lab in Amsterdam. Mijn naam is Ad Verbrugge en vandaag is bij mij te gast Martijn van der Linden. En we gaan het hebben over de onhoudbaarheid van het monetair financieel stelsel. Ja, welkom Martijn. Dankjewel, dank. Jij bent lector New Finance aan de Haagse Hogeschool en tevens voorzitter van de stichting Ons Geld. En er is zo'n gezegde van in het begin negeerden ze je, dan verklaarden je voor gek en dan beginnen ze je langzaam gelijk te geven. Ja, dat is wel een beetje hoe het gaat. Dat is op zich goed uitgedrukt. En we zijn met Ons Geld zijn we in 2012 begonnen. En inmiddels 7 jaar later staat het onderwerp in ieder geval op de politieke agenda. Ja, en er wordt ook steeds duidelijker dat er van allerlei problemen zijn. Dus het tij lijkt gekeerd. Ja, nou ja, het lijkt zelfs alsof het huidige financiële systeem een beetje surrealistische trekken heeft aangenomen. En de negatieve rentes die er aan zitten te komen. Steunpakketten, terwijl het economisch toch helemaal niet zo slecht gaat. Wat is er aan de hand? Nou ja, ik denk zelf dat digitalisering dus volledig is onderschat. Dus dat je wat je ziet. Nou ja, dus uiteindelijk denk ik dat digitalisering het geldstelsel fundamenteel verandert. Mm-hmm. En heeft veranderd. En dat we dus steeds meer digitaal geld zijn gebruikt, waardoor we steeds afhankelijker zijn geworden van banken. Daarmee is hun rol steeds belangrijker geworden. Is het ook steeds makkelijker geworden om allerlei activiteiten buiten hun eigen balans te praten. Dus over heel de wereld te bankieren. Toezicht is daar heel erg ingewikkeld geworden. En het maakt ook alternatieven mogelijk. En zelf zie ik dus de Libra van Facebook. Dat laat eigenlijk zien dat hele andere soorten van geldsystemen mogelijk zijn. Die eigenlijk op supranationaal niveau een concurrent kunnen worden van het huidige systeem. Ja, nou, laten we deze even gaan uitpakken. Dus je zegt digitalisering. Ja. En dan hebben we het over de grote revolutie die zich de afgelopen decennia heeft voltrokken. En je zou kunnen zeggen, ja, geld heeft van oudsher natuurlijk al de unieke kant dat het, zeker wanneer we aan het moderne Europese geld denken, wat niet meer aan munten zozeer vastzit, dat je het los van plaats en tijd eigenlijk kunt verhandelen. Mm-hmm. Of dat je er handel mee kunt drijven, laat ik het zo zeggen. Dus we hebben al een globale economie zo vanaf de 16e, 17e eeuw. Mm-hmm. En wat denk ik inderdaad wel een enorme verandering teweeg heeft gebracht, is dat we met name vanaf de jaren 80 zien natuurlijk dat een versnelling optreedt in de mogelijkheid van transacties, hè, met de introductie van de computer. En dat we wereldwijd interacties kunnen hebben. Niet meer eens via de telefoon, maar echt computers tegenover elkaar. En is dat voor jou ook, zeg maar, het begin van die grote verandering? Ja, ik denk dus dat daar de ontsporing, het heeft altijd, zeg maar, bankencrisis hebben altijd ontstaan. Dus inderdaad, sinds we bankieren hebben crisis ontstaan, maar ze zijn heftiger geworden. Mm-hmm. En het komt dus dat het systeem in mijn ogen dus mondialer en digitaler is geworden. Dus er zijn twee dingen, dus het normale bankaire systeem waar banken giraal geld creëren. Dus elke lening leidt opnieuw giraal geld, dat is eentje. En het tweede is heel het schaduwbankieren. Waar de financiële crisis van 2007-2009 had eigenlijk daar de oorsprong. Mm-hmm. En daar zijn dus processen, zoals securitisatie, is eigenlijk veel makkelijker met digitale technologieën. Ja, maar wat moeten we verstaan, even ook voor de kijker, onder schaduwbankieren? Nou ja, schaduwbankieren zijn, dat zijn partijen die bijvoorbeeld hypotheken opkopen, of portfolio's van hypotheken. Dus dat kunnen ook verzekeraars zijn, pensioenfondsen. En die kopen dus wereldwijd je pakket op en die geven producten uit die op geld lijken. Dus bijvoorbeeld geldmarktfondsen, die geven aandelen uit en die zijn vaak 1-op-1 onwisselbaar in giraal geld. En die kun je gebruiken als store of value, dus als bewaarplaats voor geld. En dan heb je dus eigenlijk een claim op die hypotheekportefeuille. En dat was in het fysieke tijdperk was dat vrij ingewikkeld. Want dan moest ik gaan bellen naar iemand in de VS, dan moest ik die actes krijgen, moest ik een nieuw product uitgeven, moest ik op een fysieke marktplaats gaan aanbieden. Maar in het digitale tijdperk is het vrij makkelijk, want ik kan gewoon online een hypotheekportefeuille in Nederland kopen, eentje in de VS, in India. Ja. Ik geef nieuwe producten uit, die bied ik aan op een online markt en jij koopt die. Ja. En je ziet dus steeds meer producten die, het wordt in de literatuur een near money genoemd. Dus het lijkt op geld, maar is eigenlijk geen geld. Wij betalen niet, maar het zijn wel claims op dat geld. En je ziet dus dat het systeem steeds verder uitdijt. Ja, ja, dus ik heb zelf in verband met die digitalisering ook al gesproken over dislocatie. Mm-hmm. Ik zeg, dat hangt ook samen met de opkomst van de elektronische rekenruimte. En neem een telefoongesprek om het voorbeeld
daarvan uit te gaan. En de interessante vergelijking die ik altijd geef is, ik hoor iemand aan de andere kant van de lijn, hij hoort mij. Waar vindt het gesprek plaats? Ja. En dus dat is in een ruimte die ergens tussenin zit en die ons omvat. En je zou kunnen zeggen, nou ja, met die digitalisering hebben we eigenlijk die ruimte die nergens meer is, maar die tegelijkertijd alles omvat, hebben we enorm vergroot, hè, opgeschaald. Nee, zeker. Dus en geïntensiveerd. Dus je ziet wat er in het financiële systeem bijvoorbeeld regulatory arbitrage genoemd. Dus dat je gaat naar de ruimtes die het minst gereguleerd zijn. Ja. Dus je kunt gewoon bankactiviteiten verplaatsen naar Malta of naar Estland of naar de Bahama's en daar die activiteiten uitvoeren. En dan is de vraag, nou ja, fysiek zijn ze daar, hebben ze daar nog iets geregistreerd. Maar wat stelt het verder voor? Er hoeft niet eens een bedrijf te zijn. Ze zitten echt helemaal in die gedislocaliseerde ruimte. Het is dus steeds moeilijker ook om toezicht op te houden. Dus wat die toezichthouders proberen, de fundamentele vraag is het eigenlijk wel mogelijk? Dus vroeger ging je naar een bank toe, dan ging je door de fysieke boeken bladeren. Daar stond in welke leningen ze hadden, wat er aan de andere kant van de balans stond. Nu is het zo fluïde geworden dat het heel moeilijk is om toezicht op te houden. Zeker op mondiale banken die overal entiteiten hebben. Ga er maar aan staan. En met de hoeveelheid regels die gewoon echt letterlijk tienduizenden pagina's financiële regelgeving bestaat gewoon. En in hoeverre leidt het tot een veilig systeem? Ja, in mijn ogen dus helemaal niet. Ja, want als je kijkt vanaf de jaren 80, dan is eigenlijk ook die financiële economie, dus die economie in die digitale ruimte, die is enorm geëxplodeerd, kan je wel zeggen. Je ziet dus, als je gewoon kijkt puur naar waarvoor verstrekken banken kredieten, waar creëren ze eigenlijk geld voor? Ja, dat is voor de reële economie normaal gesproken. Precies, maar dat is dus vanaf de jaren 80 ook heel erg verschoven. Dus steeds meer voor vastgoed en voor financiële markten. Dus geld gaat rechtstreeks naar een hedge fund manager die gaat beleggen, of gaat rechtstreeks naar mensen die hetzelfde huis kopen voor meer geld. Dat leidt dus tot bubbels in vastgoedmarkten en in aandelen op financiële markten. En dan zie je dus dat allocatiemechanisme, dus wat banken aan het doen zijn, maar vroeger kon je nog zeggen, misschien deden ze het juist, ze creëren geld voor ondernemers met goede plannen. Nu zijn het vooral mensen die willen speculeren op willen beleggen op financiële markten of in vastgoed gaan beleggen. En dan is dus de vraag of dat mechanisme om op die manier geld in omloop te brengen, of dat wel zo zinvol is. Ja, want dat is eigenlijk wat vanaf 2008 natuurlijk is gebeurd. We zagen toen dat in feite die explosie van die financiële markt voor een aanzienlijk deel een bubbel bleek te zijn. Dat was toen onder andere door de subprime hypotheek kwam. En met hoe noemden ze het ook alweer? Die speciale vehicles. Ja, special purpose vehicles. Dus de special purpose vehicles. Dus waar je ziet dus hoe die financiële producten mede mogelijk worden dankzij die digitale ruimte. Hè, waar wordt gerekend? Die gaan de hele wereld over. Die worden als pakketten verkocht met een bepaald rendement. We zien dat daar op een goed moment natuurlijk de klad in komt. De link naar de reële economie toch alleen is dat een hypotheekbetaler uiteindelijk dat geld op moet leveren. Ja. En zo niet, dan ontstaan de problemen. Dat zagen we in 2008. En als je nu kijkt van wat er vanaf dat moment gebeurt, want we zien een massieve ingreep van ECB en de Fed. Maar hoe kijk jij dan naar? Nou ja, uiteindelijk zie je wat er is geprobeerd, dus het bestaande systeem in stand te houden. Ja. Dus je gaat eigenlijk de hele tijd repareren, palen eronder zetten om maar het door te laten gaan. En dus wat wij met ons geld willen doen, is eigenlijk een veel fundamentele discussie starten over wat voor soort systeem willen we eigenlijk hebben. En is dit systeem niet by design instabiel? Dus het hele tijd dreigt het in te storten. Dus er moet de hele tijd centraal worden ingegrepen om het overeind te houden. En zijn er geen betere alternatieven voorhanden? Ja, want als we naar die instabiliteit nu eens kijken. Ja. Hoe analyseer je dan wat op dit moment eigenlijk gaande is? Nou ja, ik schrijf ook een proefschrift aan de TU Delft. En dat gaat dus over het design van het systeem. En in mijn ogen zijn giraal geld, maar ook al die schaduwbank geldsoorten, zijn eigenlijk onmogelijk zonder publieke vangnetten. En de twee bekend zijn depositogarantiestelsel voor giraal geld. Dus je geld op de bank is tot 100.000 euro verzekerd. En de centrale bank als lender of last resort. Dus in het geval van problemen kunnen banken naar de centrale bank te gaan en krijgen ze meer reserves. Ja, en dat was vroeger natuurlijk ook de Nationale Bank. Hè, dat deed de Nederlandse bank. Hè, dat was de lender of last resort. Ja. Dus die kon eigenlijk besluiten om
toch de schuld en daarmee de verplichting te voldoen. Ja, dus als de bank gaat, dus de commerciële bank... gaat niet failliet, nee, precies. Want de Nederlandse bank grijpt in, maar daardoor groeit de staatsschuld. Nou, in dit geval dan, wat als commerciële banken naar de centrale bank gaan, moeten ze onderpand geven en dan gebruiken ze gewoon iets wat ze op de balans hebben staan. Daar kunnen staatsobligaties zijn, kunnen hypotheken zijn, maar ze moeten onderpand geven. Ja. Maar die twee publieke vangnetten, het gevolg daarvan is dat niemand die banken midden in de gaten houdt. Dus we weten, die banken, zeg maar, ons geld is collectief verzekerd door die banken, er staat de centrale bank achter en daardoor komen er van allerlei morele risico's. Dus mensen houden de banken niet meer in de gaten. Banken gaan weer risico's nemen. We trekken de verkeerde banken aan in de euro. Dat is wat ze die moral hazard noemen. Precies, dus moral hazard. Dus banken denken, nou ja, we zijn toch gedekt. Precies. Dus dan komen er allerlei problemen. En dan, dus enerzijds beschermen we die banken. Maar dan zien we dus dat er allerlei morele risico's komen. Gaan we allerlei regelgeving. Dus we gaan die banken beperken. Ja, dat is wat nu volop gaande. Precies. Alles wordt dichtgereguleerd. Dus je ziet heel die dynamiek. Als je de krantenkoppen leest, dan zie je overal het gaat om beschermen en beperken de hele tijd. Dus heel de tijd. Ja. Elk nieuwsbericht is eigenlijk, banken mogen of geen bonussen, of meer kapitaalraadsen, of meer liquiditeitsraadsen, of kapitaal, of cyclisch gewogen kapitaalraadsen. Ja, dus die banken die worden helemaal dicht gereguleerd. Ja. Die zijn wel gered, maar die betalen daar een enorme prijs voor. Ook begrijpelijk, tot op zekere hoogte. Zeker. En daarnaast zien we natuurlijk dat de ECB, maar ook de Fed, enorme opkoopprogramma's zijn opgestart. Dat is een voorbeeld van het beschermen. Ja, dus uiteindelijk heel veel wordt gewoon... de troep wordt van de balans gehaald. Dus heel veel wordt gewoon gedaan om die banken in stand te houden. Dus winstgevende banken zijn veilige banken. Dreigen die banken niet winstgevend te zijn. Ideaal businessmodel, hè? Precies. Maar hier zit dus een heel raar... Dus ons geld willen vooral die publiek-private vermenging agenderen. Ja. Dus dat bescherm en beperk, dat is eigenlijk onwenselijk. En nou, daar hebben we een burgerinitiatief gehad in 2015. Ja. Kamerdebatten, hoorzitting... toen is de WRR, de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid, gevraagd om onderzoek te doen naar dit fenomeen, naar dit stelsel. Ja. Begin dit jaar hebben ze een rapport gepubliceerd en zij zeggen, nou, er zijn eigenlijk twee problemen. Het eerste is dat er een onevenwichtige en ongecontroleerde groei is van geld en schuld. Ja. Dus die remmen werken niet goed, het rente in de instrument, dus waar ze aan draaien, dat heeft eigenlijk onvoldoende invloed over hoeveel geld er wordt gecreëerd en hoeveel schuld. En het tweede, er is eigenlijk een disbalans tussen publiek en privaat. Ja. Nou, als we dat maar eens even dat ene punt pakken, dus dat rentebeleid dat is gevoerd samen met het opkoopprogramma. En dus je ziet aan de ene kant, de banken zijn, dus bescherming, de banken zijn gered. Vooralsnog. Mm-hmm. Doordat dus van de balans een heleboel rommel is afgehaald en die wordt gestald bij de ECB. Daarnaast stelt de ECB dus een hele lage rente in. We zitten op nul, geloof ik. Hè? We gaan al onder nul, waar het gaat om te stallen bij de bank. Ja. Dus schulden worden heel makkelijk herfinancierbaar. Ja. Dat is de situatie waar we nu in zitten. Wat doet dat? Nou ja, uiteindelijk is het dat het bestaande systeem in stand houdt. Dus heel het beleid van de ECB de afgelopen 10 jaar is gewoon het in stand houden van het huidige systeem. Maar ja, het heeft ook kosten, want ik bedoel, ons... Zeker, zeker. Dus het heeft heel veel nadelige effecten. Dus je krijgt van allerlei bubbels, zeker in vastgoed en financiële markten. Ja, dus de huizenmarkten, is in Nederland weer helemaal toppie. Je kunt voor 2% een hypotheek krijgen. Nou ja, precies. Dus we doen meer van hetzelfde eigenlijk. Dus je kunt natuurlijk zeggen, er verandert altijd iets. Maar ik en velen met mij zeggen eigenlijk, dus er is niks fundamenteels veranderd. Dus je gaat hetzelfde systeem, ga je eigenlijk in stand houden en we gaan door met hetzelfde. En dat is precies hetzelfde wat voor de crisis gebeurde. Ja, dus inderdaad, bubbels. En nu is het misschien zelfs nog erger geworden. Dat je kunt zeggen dat wat de ECB doet, is zelf gewoon verdelingen van welvaart in de maatschappij beïnvloeden. Ja. Want mensen die al bezit hadden, worden gewoon rijker. En mensen die niks hadden, die gaan er niet op vooruit. Ja. Dus ze zijn zelfs meer en meer politiek geworden. En ze staan dus heel erg onder druk. En pensioenfonds komen natuurlijk groter in de problemen. Ook nog, ja. Want die hebben geen rendement meer op hun, in ieder geval op hun spaargeld. Niet. Ja. Dus die moeten dat eigenlijk ook weer op die aandelenmarkten dan wel in het vastgoed, maar daar zitten de bubbels. Dus het is een enorm risicovolle situatie. Ja, nee, zeker. Ja, en je ziet dus dat er een soort debat is gestaan over waar komt nou die negatieve rente vandaan. En er wordt vaak gekeken naar een soort van demografische factoren. Dus enerzijds vergrijzing en mensen, babyboomers die sparen meer. En anderzijds is een groep die heel erg zeg maar de ECB de schuld heeft, of de centrale banken, gewoon verkeerd monetair beleid. Maar je kunt denk ik misschien nog iets meer op systeemniveau zeggen. Wat we gewoon zien is dat de hoeveelheid geld, dus Gida geld en al die schaduwbankproducten, er is gewoon de afgelopen 30 jaar echt geëxplodeerd. Dan praat je echt over een vertienvoudiging.
Dus er is gewoon heel veel geld gecreëerd. En het gevolg is natuurlijk, als je veel meer van iets creëert, dan gaat de prijs omlaag. Ja, dat is gewoon een normaal marktmechanisme. Ja, je ziet al in bijvoorbeeld 1996 naar 2006 stijgt onze hypotheekschuld van iets van 180 of 178 of zo naar 650 miljard. De geldhoeveelheid verdubbelt in die periode. Dus het is eigenlijk heel veel schuld wat hier gaat ontstaan. En je zegt, eigenlijk waar we nu zitten is een herhaling van de problematiek in 2008. Dat in feite dus, we leven op geleende tijd. Ja, ja en we leven op geleende tijd en wat ik dus in mijn proefstuk stel, de belangrijkste oorzaak van financiële crisis zijn panics of bankruns. En ze komen elke keer in een andere vorm komen ze voor. Dus in 2007-2009 vooral het schaduwbankaire circuit, dat mensen niet meer opnieuw... Ja. Schaduwbanken gingen financieren. Ze trokken opeens al hun financiering weg. En normaal, als wij allemaal hun geld vroeger halen we ons geld fysiek bij een bank op. Ja. Dat is een bankrun. Dus heel het beleid, dus die centrale bank, maar ook het depositogarantstelsel, maar ook van allerlei andere maatregelen, is eigenlijk om het voorkomen van die bankrun. Dus we willen die bankrun per definitie voorkomen. Maar dat zorgt dus voor nieuwe morele risico's, tot meer beschermen beperkt. En daar zit heel het systeem zit eigenlijk muurvast. En dan is de vraag, dus het fundamentele debat wat ons geld heeft proberen aan te zwengelen, is wat in onze ogen een alternatief zou zijn, is publieke geldschepping, digitaal contant geld, dus een digitale variant van het contant geld, want als een bezit, daar kun je geen run op hebben. En dan vervolgens ook het liberaliseren van banken, zodat je een veel diverser systeem van financiële instellingen krijgt, van financiële intermediatie. Gaan we zo naartoe. Nog even dus nu de huidige situatie. Ja. He, dus je zegt, we zien eigenlijk de herhaling van 2008. We hebben schuld met meer schuld gefinancierd. De rente kan eigenlijk vrijwel niet meer lager, zeker in Europa niet. Amerika nog een klein beetje. Is dit systeem, staat het op de rand van instorten? Nou ja, ik denk dat het op lange termijn sowieso onhoudbaar is. En de vraag is de hele tijd, wat is dan de lange termijn? En wat je ziet, wat er nu gebeurt, als je 20 jaar geleden had gezegd tegen monetaire economen en centrale bankiers van de ECB gaat op hele grote schaal staatsobligaties, bedrijfsobligaties, negatieve rente implementeren, hadden ze gezegd, dat kan niet, zou moeten worden verboden. En nu gebeurt het wel, op echt grote schaal. En dan is de vraag, nou ja, wat kan de ECB nog meer doen? Ze kunnen uiteindelijk nog veel meer obligaties opkopen. Dus ze kunnen alle staatsobligaties sowieso opkopen. Maar dat is dus de vraag, in hoeverre kun je eigenlijk dit systeem optrekken? Maar dan schakel je dus eigenlijk een markt uit. Nee, precies. Maar, dat is denk ik de fundamentele kritiek op die publiek-private vermenging. Of dat bescherm en beperk. Dus dat je helemaal geen marktwerking meer hebt. Ja, dus je zou kunnen zeggen, het hart van ons economisch kapitalistisch stelsel, zijn we niet meer kapitalistisch. Nee, helemaal niet. Precies het tegenovergestelde. Er wordt altijd kritiek geleverd op de neoliberalen. En ik ben geen neoliberaal, maar ik heb wel gezegd, maar je kunt de huidige situatie kun je een neoliberaal niet verwijten. Want het is een complete vermenging tussen eigenlijk privaat en publiek. Ja. Dat is dus zeker, eens. Dus we zitten in een hele vreemde situatie. Nee, ik denk dat wat de ECB, maar ook andere grote centrale banken hebben gedaan, is echt een soort Sovjet-stijl ingrijpen in het systeem. Ja. Echt centraal, geen enkel democratische overleg en besluit, gewoon we doen het gewoon. En het raakt mensen heel diep in hun portemonnee, in hun toekomst. Zeker. Maar het is dus abstract. Dus een van de moeilijkheden die wij gedurende dit proces hadden, is dat de meeste mensen, maar ook politie, wisten op het begin niet eens dat banken geldscheppende instellingen zijn. Hoe het systeem werkt, wat centrale banken precies doen. Dus dat is een hindernis die nu langzaam, maar zeker lijkt te zijn overwonnen. Ja, maar het is gewoon dat bewustzijn, ook bij de gewone mensen, dit heeft invloed op jouzelf. En gewoon hoeveel welvaart je hebt. Ja, want misschien gewoon een heldere beeld op het moment dat de bank jou een hypotheek verstrekt, om maar een voorbeeld te geven, of een lening. Hè, maar uiteindelijk ook nog met die hogere producten. Op het moment dat gebeurt, is er sprake van geldschepping. Ja. Omdat de bank maar een heel bescheiden percentage daar tegenover heeft staan. Ja, wat ze doen, dus aan alle twee kanten wordt de balans verhoogd. Dus Ad neemt de lening, nou, dan bij de Martijnbank, dan gaat de Martijnbank, de bezittingen staat de hypotheek voor Ad, en bij de deposito staat het deposito van Ad. En jij bezit de deposito, en je hebt de verplichting op je balans om de hypotheek terug te betalen. In dat heet in Nederlands wederzijds schuldaanvaring. Ja. Is ook in veel bankboeken wordt het ook gewoon uitgelegd. Wederzijds schuldaanvaring, dat is de essentie. Eén belangrijk kenmerk van het systeem. En het tweede is dat banken bieden contractuele liquiditeit. Dus ze beloven altijd bankdeposito, giro-geld, altijd één op één om te wisselen voor contant geld. Ja. Dus die wisselkoers staat vast. En daar zit dus helemaal geen marktwerking op.
Dus je kunt de Giral-geld van de dubieuze Italiaanse bank is precies evenveel waard als van de ABN. Precies. Terwijl het helemaal niet gedekt hoeft te zijn. Ja. Nou ja, het is gedekte hypotheken. Er staan wel hypotheken op de balans of leningen, maar er kunnen hele slechte leningen zijn. Ja, daarom. Dat is het probleem. Precies, dat is het probleem. Probleem. Dus bij een bubbel werkt het niet meer. Dus er is dekking. Alleen die dekking die verschilt per bank en per land. En op het moment natuurlijk dat je via schaduwbankieren, maar ook met die derivatenproducten, nog veel complexere afleidingen krijgt, dan is het helemaal onduidelijk. Het wordt heel onduidelijk. Wat er tegenover precies. Staat. En je zou normaal, dus een deposito is een verplichting van een bank. En bij een normale verplichting, als ik een obligatie of een aandeel van een bank heb, dan wil ik weten wat er gebeurt. Ja. Dus dan ga ik aan de bank vragen, wat heeft u eigenlijk op uw balans staan? Ga je naar maar met een deposito is niemand geïnteresseerd. En daar zit dus het grote gebrek aan marktwerking in het systeem. Dat iedereen is eigenlijk helemaal uitgeschakeld, terwijl iedereen heeft een aandeel in het systeem of een belang in het systeem. Ja. En wij denken dus dat je zou dus een ander systeem kunnen implementeren of er geleidelijk heen gaan om dat, die marktwerking weer te krijgen. Maar goed, je zegt eigenlijk op dit moment is het niet onwaarschijnlijk dat we in een vergelijkbare situatie terecht zouden komen als in 2008. Mm-hmm. En nou zeggen die banken eigenlijk, ja, maar we hebben, op dit moment is het eigen vermogen gewoon veel groter dan destijds. Ja. Maar als je naar de geschiedenis kijkt, dus de afgelopen keer, toen vond er een bankrun plaats in het schaduwbankaire systeem. Het heeft eigenlijk heel weinig met het eigen vermogen van banken te maken. Nou, dus even uitleg, wat betekent dat, een bankrun? Nou ja, een bankrun is dus dat mensen, met Giral-geld is het makkelijk, mensen het fysieke geld willen hebben of massaal overboeken naar een andere bank. Dan komt één bank in het probleem omdat die funding verliest. Ja. En in het schaduwbankaire systeem zijn allemaal soortgelijke producten die een één-op-één inwisselbaarheid hebben. Dus je kunt op een dag zeggen, nou, ik heb een geldmarktaandeel van jouw geldmarktfonds, maar die verleng ik vandaag niet, ik wil graag mijn geld terug. En als heel veel mensen dat doen, dan verliest de bank dus hun financiering. Dat zou een pensioenfonds tegen de bank kunnen zeggen. Precies, dat zou kunnen. Er is een hele grote diversiteit in die producten, dan wordt het veel te technisch, dat gaan we niet doen, maar er zijn heel veel producten. Nee, maar het gaat even onder een beeld bij. Dus mensen gaan allemaal naar hetzelfde instituut en eisen hun eigen geld. Ja, zeg maar, we stoppen hiermee. We stoppen hiermee. Ja. Dan stort het systeem in. En je ziet dus dat het op verschillende plekken in het verleden heeft plaatsgevonden. Maar ook als je veel verder teruggaat in de geschiedenis, dan zijn er ook banken met 30% of 20% eigen vermogen, vond ook een bankrun plaats. Ja, dus die paar procent waar we nu vanuit gaan, die zeg jij, die is volstrekt onvoldoende wanneer je eenmaal die vertrouwenskrediet krijgt. Dan is die onvoldoende. En het tweede ervan, dus het andere belangrijke aspect, je kunt zeggen dat is waar, maar het gevoel, het is opgelegd, het is niet door de markt opgelegd, maar door toezichthouders. Mm-hmm. Dus ook daar zit geen marktproces. Niet omdat ik een deposito heb bij de ABN, dat ik zeg, ja, jullie moeten 30% eigen vermogen, anders ben ik er wel klaar mee. Maar dit is dus het begin van eigenlijk heel het beperken en beschermen. Dus het is opgelegd door wetgevers of door toezichthouders. Ja, die zeggen, u moet zoveel eigen vermogen aanhouden. Dat is dus echt bemoeien met hoe die banken het businessmodel bedoelen. Ze zeggen, nou ja, maar eigenlijk is dat toch best riskant. Want als jullie heel veel bonussen krijgen, dan gaan jullie nog veel te veel risicovolle leningen verstrekken. Dus daar gaan we ook een cap op zetten. En dan zitten we heel erg in die cyclus van bescherm en beperk. Ja, want dus eigenlijk zou je kunnen zeggen dat waar we momenteel in zitten, ook met ons bankwezen, dat is een soort amalgaan, een mengsel tussen politiek, publiek. Politiek kun je het niet noemen, want er is geen democratisch. Ja, het is wel een machtsfactor, maar er is geen democratische controle op. Hè, maar het is centrale macht in ieder geval. En daarom vergeleek jij het zo even met toestand in China, hè, of in een communistisch land. Dus het is eigenlijk een niet-democratisch publiek machtsorgaan, in dit geval ECB. Of de Fed, die met behulp van regelgeving eigenlijk in de financiële markten ingrijpt, waarin je eigenlijk ook niet meer een normaal soort bedrijfsmodel hebt. Ja. Want die banken zijn halve uitvoeringsorganisaties geworden. Precies. Dus je kunt zeggen, de toezichthouders zijn gewoon het schaduwmanagement van die banken. Die bepalen alles. Dus hoeveel ze beloning krijgen, wel of geen bonus, hoe de balans eruit ziet, welke producten, welke eisen. En natuurlijk zijn heel veel bedrijven gereguleerd, maar dit gaat veel verder. Dus met Hamers, de CEO van ING, daar zaten politici in de Kamer te debatteren over de beloning van een individuele bankier. Ja. Dus zou je met een individuele accountant of de topman van Unilever zou je dat nooit zien. Maar hier is dus die publiek-private vermenging. Als je zeg maar ook zo de kranten leest, dan zie je het overal. Ja. Er zijn zoveel voorbeelden. Maar dat krijg je natuurlijk ook wanneer de belastingbetaler natuurlijk zo ver in bank zeker. Nee, zeker. Dus het meer fundamentele of misschien zelfs maatschappij of filosofische statement wat ons geld probeert te maken, is dat het geldstelsel, dus het monetair stelsel, is iets publieks. Is iets wat we elke dag allemaal nodig hebben. Er zou ook publiek moeten worden georganiseerd. Dus als je dat af laat hangen van private partijen,
die winsten kan maximaliseren, die risico kan nemen, dan krijg je vanzelf, kom je in deze situatie terecht. Dus daar is dus heel erg de fundamentele vraag, vinden we dat het geldstelsel iets publieks is? Dan moeten we het ook zo inrichten. Mm-hmm. En dan moet je dus naar een stelselwijziging toe gaan. Want die stelselwijziging, daar wil ik het zo met je over hebben. Ik denk dat het qua beeld nu helderder wordt waar de spanningen zitten. We zien eigenlijk dat ondanks de relatief goed lopende economie, dat het financiële stelsel, dat in zijn voegen nu kraakt. Mm-hmm. Hè? Dus inmiddels is de Fed ook weer overgehandeld tot renteverlagingen. Jij zegt, het omslagpunt is eigenlijk op het moment dat binnen schaduwbankieren de partijen gaan zeggen van wacht, we verlengen niet meer. Is dat iets wat je nu opmerkt? Want er was twee weken geleden was een probleem met die repo, hè? Precies. Dit was dus een voorbeeld. Hier gebeurde het bijna. En dan zie je dus ook dat de Fed in dit soort markten gaat ingrijpen. Misschien moet ik even uitleggen wat er aan de hand was. Nou ja, er was een crisis in de repo-markt in de Verenigde Staten. En dat is een repurchase agreement. Ja. Dat is een hele korte termijn transacties voor hele korte termijn geld leningen. En die markt die viel stil. Ja, die zijn in de nacht, geloof ik. Hè? Die zijn in de nacht. Dus ik leen jou vandaag geld en jij belooft mij morgen terug te betalen. Dat is eigenlijk het construct met een hele kleine opslag. Maar die markt viel helemaal stil. En een aantal financiële partijen... En dat geldt tussen die banken onderling. Hè? Precies. Dat is eigenlijk belangrijk voor de transacties. Dus, maar het kunnen ook bedrijven zijn die veel geld hebben, die dan financiële instellingen leggen. Maar die financiële instellingen die gebruiken het gedeeltelijk om hun businessmodel te financieren. Dus net zoals giraal geld een verplichting is van een bank, net zoals aandelen en obligaties, gebruiken deze partijen dit soort producten. Dus als het wegvalt, hebben ze meteen een probleem op hun balans. Is het gewoon niet gefinancierd? Komt er gat in hun balans? En wat de Fed in de financiële crisis is gaan doen... Dat is zo'n grote partij die dan kennelijk op een bepaald moment zegt... ik wil mijn geld terug? Of, ja. Nee, precies. Ik doe het niet meer. Ik financier elke avond, maar vanavond niet meer. En dan heb je opeens een probleem. Dan heb je dus geld nodig, omdat anders je bedrijf gewoon niet liquide en niet solvabel is. En op dat moment... Dus in de financiële crisis is de Fed aan heel veel van dit soort markten gaan acteren. Dus dan is in plaats van wat wij met z'n tweeën doen, is de Fed counterparty. Wordt de Fed betrokken in deze transactie. Ja, dus die geeft eigenlijk de backup. Die geeft de backup. Ja. En je ziet dus dat de Fed steeds meer markten overeind is gaan houden. Waar ze vroeger alleen zaken deden met commerciële banken, zijn ook heel veel van dit soort schaduwbanken, krijgen toegang tot de Fed. En dan komt ook heel erg de vraag, wie krijgt waarom eigenlijk toegang tot die Fed? Want dat is eigenlijk ook een soort verkapt voordeel wat je hebt. Dus als je als financiële instelling toegang hebt tot de Fed, heb je een voordeel. Ik zou het ook wel willen. Ja, nee, maar ja, dat is weer, precies. En dus dat is ook een ander kenmerk van het huidige systeem. Dus burgers en kleine bedrijven of grote bedrijven hebben toegang tot commerciële banken. En misschien rijke mensen tot die schaduwbanken en grote institutionele partijen. En de andere mensen hebben alleen... En die partijen hebben toegang tot de CB... en wij hebben toegang tot de commerciële banken. Het is een hele gekke situatie. Hè? Daar kun je voor hele lage rentes lenen... Ja. En het vervolgens tegen hogere rentes uitzetten van de markt. Hè? Dus dat is... Ja. Dus daar zit een gelaagdheid in. Ja. En dat maakt dus het probleem dat het dus gelaagd is... is al ook eigenlijk het vraagstuk... wie heeft waarom eigenlijk toegang tot de Fed? En in het meest... extreem geval zou iedereen toegang krijgen. Ja, dat is, dus daar zie je steeds meer voorstellen ook. Dus mensen zeggen, we moeten een central bank digital currency. Dat wil dat iedereen een rekening heeft bij de centrale bank. Ons geld noemen we digitaal contant geld. Ja. Dus gewoon iedereen een rekening bij een monetaire autoriteit. En ook dit soort voorstellen, je hoort al een paar keer digitaal erin. Dus vroeger was het natuurlijk heel ingewikkeld. Om een soort centraal... Ondenkbaar. Ja. Precies, dan moest je dus een centraal betaalsysteem hebben. Maar dat kan nu in principe. Precies, dat kan. Ja. Dus die ideeën die zijn er en je kunt, als je het een beetje kritisch zegt, kun je zeggen dat centrale bankiers en politie gewoon 30 jaar hebben zitten slapen. Dus ze hebben het publieke geld, het wettelijk betaalmiddel, gewoon fysiek contant geld, hebben ze gewoon niet aangepast naar de moderne technologieën. En nu krijg je van allerlei rare excessen en nu worden ze eigenlijk langzaam gedwongen. In die positie, dat is ook al een van de voorstellen in de WRR is natuurlijk toch ook om gewoon te zorgen dat je je lopende rekening gewoon bij staatsbank hebt. Hè? Dat Precies. is eigenlijk ook al een soort beweging. Nee. Maar goed, dus die repo-rente, dat was een probleem al in Amerika. En je zegt van dat is een teken dat het dus kraakt. Je ziet daar, dus dan is heel erg de vraag, je ziet dat de Fed meteen gaat ingrijpen. Dus ze laten het niet aan de markt over. Geld, 400 miljard was het 400 volgens mij. Miljard, in dit geval. Maar je ziet dat de Fed dus daar meteen gaat ingrijpen om die markt overeind te houden. En dan is de vraag, welke markten gaat de Fed allemaal overeind houden? En dat is in de financiële crisis ook gedaan. Dan heeft de Fed eigenlijk haar takenpakket zelf uitgebreid. Dus ze hebben veel meer partijen toegang gekregen tot de Fed. Er zijn ook allerlei links gelegd met allerlei, er zelfs geleend aan andere centrale banken. Die dan weer het gingen doorlenen. En zo is eigenlijk heel het systeem
Dus de verantwoordelijkheden zijn steeds verder uitgebreid zonder eigenlijk een democratisch besluit. Is de Fed gewoon gaan doen en misschien goed om het systeem niet te laten instorten. Maar wel tragisch zeg maar, voor de democratische controle en democratische grip op het systeem. En ondertussen het probleem dat dus niet wordt opgelost. Een groeiend onderscheid tussen vermogende en niet vermogende. Ja. Want dat zien we eigenlijk de afgelopen 10 jaar dat het onderscheid tussen rijk en arm eigenlijk alleen maar is toegenomen. Ja. Omdat natuurlijk al dat geld is juist in die kapitaalmarkten terechtgekomen. En ja, wie zit er daar? De mensen die toch al vermogen hebben. Dus die profiteren van die bubbels. Ja. Dus die hebben een enorm voordeel gehad. Eens, als je iets had, dan ben je ermee vooruit gegaan. En dat is dus een beetje de tragiek ook van dit beleid. En waarom zeg maar, de ECB had van alles kunnen doen met het geld. Dus ze hebben toch al geld gecreëerd. Eigenlijk precies zoals ons geld pleit. Je moet publieke geldschepping hebben. Hebben ze gedaan? Wat hebben ze gedaan? Ze hebben vooral financiële producten opgekocht. Ja. En je had ook kunnen zeggen, nou ja, we geven het geld op het allerlaagste niveau in omloop. Of we geven het, het komt via de democratie in omloop. Gewoon dingen bouwen. Precies. Ja. We geven het aan politici, die bouwen nieuwe infrastructuur. Ja. Maar je ziet dus dat het heel moeilijk is, omdat enerzijds het mandaat van de ECB, ze zijn eigenlijk al over het mandaat heen, of in ieder geval op de grens van mag dit eigenlijk wel. Dus de opkoop van die staatsobligaties, monetair financieren mag niet, maar nu kopen het op secundaire markten. Dus we kopen geen nieuwe staatsobligaties op, maar we kopen... Oude op. Ja. Nou, dat is eigenlijk een trucje. Maar dan is en de verbazing die ik zelf dus al heel lang heb, is waarom politici eigenlijk niet veel scherper op zijn. En dit zeg maar zeggen, wij zijn er hier verantwoordelijk voor. We zijn ook verantwoordelijk voor het mandaat van die centrale banken. En we zien dat het niet werkt, dus we moeten een nieuw mandaat doen. Ik had een tijdje terug gesprek. En op een goed moment, ik zal geen naam noemen, zei de persoon in kwestie van ja, maar er zijn zoveel belangen. We moeten dit stelsel gewoon in stand houden. En dat is ook een van de redenen waarom het nog zo lang zal blijven bestaan. Namelijk dat er iedereen die mondiaal is hierbij betrokken. En niemand heeft er baat bij om het te laten instorten. Dus daarom zal het nog heel lang blijven bestaan. Ja. Nou, ik heb deze zomer ook mensen geïnterviewd voor een proefschrift. En dit was een anonieme commerciële bankier die inderdaad zei van het werkt inderdaad niet. Maar inderdaad het grote probleem is dat de mensen die ervan profiteren, die weten hoe het werkt. Dus die hebben dingen, die hebben financiële assets of vastgoed en die profiteren daarvan. En de mensen die eigenlijk de lul zijn, die begrijpen het niet. Dus dat is denk ik wel een vrij goede beschrijving van wat er aan de hand is. Er zijn heel veel mensen die de baat zouden hebben bij een ander systeem. Maar die hebben eigenlijk onvoldoende, zijn financieel of monetair onvoldoende geletterd. Ze weten gewoon niet waar het over gaat. Maar goed, dit is ook waar jullie in beeld komen. Precies. Dit is waar jullie precies. In beeld dus wij proberen dat iets aan te veranderen. Dus om die kennis, dat is de eerste stap, die kennis opkrikken. Maar je ziet wel, en dus waar jullie dus natuurlijk toch ook, laten we zeggen, toch een soort ook van een sociale strijd voeren. Ja. In feite. Dus je zegt van ja, maar wat nu gebeurt, dat is onrechtvaardig en vergrote maatschappelijke ongelijkheid. Dus geen democratische controle op. Als je nu kijkt naar de meest recente voorstellen die worden gedaan, zegt hij, ja, de ECB moet misschien komen met helikoptergeld. Ja. Dus we gaan het gewoon verspreiden over de bevolking. Niet meer naar die financiële instellingen, maar gewoon overmaken bij wijze van spreken. Nou ja, je ziet dus dat dit soort voorstellen, maar ook voorstellen voor central bank digital currencies, er zijn een aantal landen die serieus bezig. Dus dat thema van die ongelijkheid wordt erkend? Nee, zeker. Nee, dat wordt erkend en er wordt ook best gezegd dat het huidige monetair beleid misschien ineffectief is. Dus wat we willen bereiken, bereiken we niet mee. Dus het zelfgestelde doel van meer inflatie wordt gewoon nooit gehaald. Dus dat is echt genoeg. Het wordt wel gehaald, maar dat is eigenlijk een ander onderwerp, maar hoe je inflatie meet. Ja. Dus als je inflatie de huizen zou meenemen, dan is... Dat heb ik al jaren geleden gezegd, van, kijk eens gewoon naar de huizenmarkt. Nee, precies. Dus maar ik denk, dus, en wat ons geld is heel erg probeert te doen, is het politiek te maken. Zeggen, politici zouden dit moeten doen en het zouden niet centrale bankiers moeten zijn die nu willekeurig weer besluiten om helikoptergeld te gaan doen. Maar je zou eigenlijk politici willen hebben die nadenken over, nou, wat voor mandaat zou die centrale bank moeten hebben? En dit is jaren geleden opgesteld. En dit moet eigenlijk opnieuw worden doordacht. Ja. En dan moeten nieuwe instrumenten worden genoemd. Als je dit nu hoort over dat helikoptergeld, dan krijgen we een absurde situatie dat mensen die gespaard hebben, dadelijk een negatieve rente gaan betalen. Ja. Dat is, dat geldt al voor bedrijven, maar de kans dat binnenkort voor de individuele burger ook het geval is toch aanzienlijk. Dus dan ben ik een soort extra belasting aan het heffen om de schuld die er is
als overheid. En dat is in feite wat op neerkomt. Zeker. Dus ik ga gewoon belasting betalen, 1% over vermogen dat ik heb. Ja. Dus, dat is het eerste. Vervolgens gaan we dan geld uitdelen aan iedereen, ongeacht wie, helikoptergeld. Om de besteding op peil te houden. Dan krijg je toch een soort van jaren 20 beeld voor je in Duitsland. Of een soort, dit is toch een spelen met vuur. Deze. Ja, goed, je legt de bizarheid uit. Ja. Dus dit is de situatie waar we in zitten. En dus het vraagt een veel diepere doordenking. Waarvoor hebben we eigenlijk dit systeem? Wat zou het moeten doen? En bijvoorbeeld het streven naar inflatie is op zich ook al een belasting. Ja. Dus je hebt dat ook nog, zeg maar. Al is er 1% inflatie dan en negatieve rente, verlies je gewoon 1,5%. En dus het geldstelsel is niet alleen instabiel, maar het zorgt niet eens dat het ware vast is. Ja. En dat is eigenlijk de tragiek. De traditionele manier waarop bijvoorbeeld Zuid-Europa altijd schuld heeft weggeïnflateerd. Nee, zeker. Nee, je ziet dus dat wat men heeft geleerd in de geschiedenis, dat inflatie eigenlijk vrij handig was, omdat dan schulden gewoon minder belangrijk zijn. Ja. Maar er zitten dus wel grenzen aan en nu lijken er op een aantal gebieden tegen die grenzen aan te lopen. En dat vraagt en dat is dus interessant, want we hebben nu de schulden en het lukt dus niet op die manier. Nee. Nee, lukt niet. Nee. Dat is wat je moet. Nee, er komen alleen. Nee, er komen inderdaad te snel te veel schulden bij. Er komen te veel schulden bij. En het levert meer schuld op. Dus het is een hele. Nee, het is een hele rare. Het is dus iets heel raars om inderdaad te zien dat dit zo gaat. En ook na een financiële crisis, als je een kredietcrisis hebt, zou je inderdaad verwachten dat er minder kredieten komen. Ja. Deleveraging, maar dat is nooit gebeurd. Er zijn alleen maar meer schulden gekomen. Dat is geloof ik 40-50%. Ja, nee, zeker. Ja, het hangt een beetje per land op. Dus ontwikkelde landen is iets anders. Natuurlijk, in landen die aan ontwikkelen zijn, gaat het vers. Ja, zeker. Nee, zeker. Het grote enorm. Nou, in Nederland zie je trouwens dat die private schuld natuurlijk gigantisch is. Zeker. Er staat wel pensioen tegenover, maar de pensioenen zijn weer afhankelijk van allerlei vorderingen. Dus als het systeem in elkaar klapt, dan hou je schuld over, maar niet hetgene wat je gespaard hebt. Dus het is een hele risicovolle situatie eigenlijk waar we in zitten. Zeker. Nou, nu komen jullie, of jij ook, met het idee van een ander stelsel. Nou, gesteld dit systeem, het loopt al goed vast, maar we krijgen een crisis. Wat zou er moeten gebeuren als we iets nieuws gaan opbouwen? Dit heeft natuurlijk ongelooflijk veel consequenties, want we moeten ons verlies gaan nemen op verschillende tafels. Die reële economie, nou, dat doen we misschien nog wel aardig, maar die zal ook ongetwijfeld behoorlijke averij oplopen. Ja. Hoe bouwen we dit opnieuw op? Wat is jullie idee? Nou, Eén opmerking van tevoren, de transitie is verreweg het moeilijkste onderwerp. Ja, dus als je zegt, je kunt best een ander systeem bedenken, dat is natuurlijk vrij eenvoudig, maar hoe je van A naar B komt, want dan krijg je precies al deze risico's. Ja, het punt is natuurlijk, ik noemde al even de pensioenfonds, maar het geldt ook voor huizenbezitters. Ja. Er zal iemand een verlies moeten gaan nemen. Nou ja, dus die transitie, daar ben ik mezelf steeds meer mee bezig hoe dat zou kunnen gaan. En daar zijn ook wel steeds meer mensen mee bezig. Maar ik maak het makkelijk voor je. Ja. Het ploft in elkaar. Ja, wat dan zou kunnen gebeuren, wat denk ik nodig is dat je de deposito's, dus wat iedereen heeft aan geldbezit, dat je die van die banken weghaalt en op een veilige rekening zet, op een veilige plek. Dat wordt dan Nederlandse overheid. Nederlandse overheid. En liefst zou, je zet het niet bij de ECB. Nee, het zou een monetaire autoriteit moeten zijn. Het hangt een beetje per land af hoe je het inricht. Maar in de meest geavanceerde voorstellen is het een aparte vierde macht die simpelweg over het eigendom van geld gaat. Dus Ad, Martijn en alle andere mensen hebben een naam en een bedrag erachter staan. Dat is het geldstelsel. Dus dat was verzekerd, hadden we met elkaar afgesproken, dat halen we uit die bank. Maar je ziet natuurlijk, eerst gebeuren er gewoon enorme spanningen ontstaan binnen Europa. Over van wie is die schuld? Bij wie komt die te liggen? Van die ECB? Ja, precies. Iemand moet verliezen. Nee, precies. Dus dat gaat het verlies nemen? Ja, en er zijn dus voorstellen, bijvoorbeeld ook met de ECB. Dus er is een Duitse econoom, Thomas Mayer, die zegt wat de ECB, dus ze bezitten geloof ik 30-40% van alle staatsobligaties. Ja. Ze moeten eigenlijk gewoon alles opkomen. En wat we dan kunnen we een balans bouwen. Aan de ene kant hebben we die staatsobligaties, schulden van onszelf aan onszelf. En aan de andere kant kunnen we iedereen een rekening geven. Dus we dekken met ons geld eigenlijk onze eigen schulden. En dan is heel de vraag, hebben we die balans eigenlijk nodig? Kunnen we niet gewoon al die staatsschulden wegstrepen? Maar dat soort scenario's denken dus ook serieuze economen over na, van hoe komen we hieruit? En zijn die plannen voor te denken? Ja, maar tegenover iedere schuld staat een vordering. Dus daar zitten ook die 1500 miljard... Zeker, maar in dit geval, dus als de ECB alle schulden bezit, is het natuurlijk een heel raar geval. Dus dan bezitten wij zelf onze staatsobligaties, als groep. Dat is natuurlijk net iets anders dan het pensioen. Ja. Ze kopen ze van het pensioenfonds. Het pensioenfonds krijgt het geld. Nee, maar hoe wil je ze wegstrepen dan? Dan zou je ze kunnen wegstrepen. Ja, maar dat bedoel ik, dat is de... Nee, maar in dit geval, dus de staat heeft dan een schuld bij de ECB. Maar dat is eigenlijk hetzelfde.
Dat is ook, maar op dit niveau proberen dus mensen over na te denken, hoe zou die transitie kunnen? En het idee, dat is ook dus wat de WRR met die veilige betaalrekening aanraadt, dat je eerst een veilige plek voor geld creëert. Mm-hmm. Dus dat het niet afhankelijk is van maar een bank. Maar dat spoor volgen jullie dus, een veilige plek voor geld. Precies, dat is eigenlijk de eerste stap. Dus dat woord, de WRR noemt het een veilige haven, central bank digital currency, digitaal contant geld, zijn allemaal varianten die meer of meer hetzelfde bepleiten. Dus zeg, wat je zou moeten hebben is een centrale plek waar geld veilig wordt gedeeld. Maar dan moet je elkaar dus echt enorm vertrouwen. Je moet dat instituut vertrouwen. Ja. Je moet, dus dat gaat waarschijnlijk nationaal gebeuren. Ik zie dat niet binnen Europa zo snel. Nee, dus wat je zou moeten doen, je hebt inderdaad. Mijn proef gaat niet zozeer over Europees op wat voor ander niveau. Het zou ook in de VS kunnen of in Guatemala, maakt niet uit. Maar dit zou je kunnen implementeren. En dan gaat het inderdaad vooral hoe moet het instituut eruit zien? Wat voor checks en balances moeten zijn? Waar moeten ze sturen? En uiteindelijk denken wij dat ze dus naar een geldstelsel zou moeten gaan waar een 0% inflatie is en ook geen rente op dat geld wordt gegeven, want er zit ook geen risico aan vast. Dus dat is gewoon een registratie van geld eigendom, net zoals ik het in mijn portemonnee heb. Dat kan niet renderen, want er zit geen investering aan vast. Dat zou wel een historische breuk zijn als je dat doet, hè? Dat zou een historische breuk zijn. Ja, want het idee is natuurlijk dat inflatie mede ook investeringsklimaat aantrekkelijk maakt. En het aangaan van bepaalde schulden. Dus in de context, dus daar kun je het ook heel erg in de context naar de circulaire economie of naar de duurzame ontwikkeling. Dan kun je eigenlijk zeggen dat het huidige systeem eigenlijk op twee manieren of misschien wel drie manieren het hindert. Dus het eerste is een streven naar inflatie voortdurend. Dat betekent dat vandaag kopen beter is dan volgend jaar. Het wordt duurder. Dat is één. Het tweede is dat geld als schuld in de wereld komt. Dus iedereen moet schulden aangaan. Eigenlijk wil productief zijn en allerlei. Versnelt de innovatie. En misschien ook hele onnodige dingen. Dus omdat ik geld moet verdienen, de schuld heb, ga ik maar gele pennen verkopen. Terwijl niemand heeft de behoefte aan. Ik ga marketing beginnen om maar geld te verdienen. Dus inflatie, geld als schuld. En het derde is heel de intransparantie. Dus een bankdeposito, mensen weten gewoon niet goed, blijkt keer op keer uit elk onderzoek waaraan hun geld gekoppeld is. En als jij naar een circulaire economie wilt of naar circulaire fabrieken toe, zou je dus eigenlijk financiële instellingen willen hebben. Die zeggen, we hebben een prospectus, we zeggen wat we met uw geld gaan doen. Wij gaan dit en dit realiseren en dan rapporteren we op. Dan kunnen we vervolgens een normatieve gesprek hebben, voldoet het? U bent winstgevend, maar het was niet circulair, u was wel circulair, maar niet winstgevend. Dat soort gesprekken zou je eigenlijk willen doen. En wat doe je met de geldgroei in dat geval? Nou ja, dus de geldgroei zou je, als je 0% inflatie zou mee moeten groeien met de hoeveelheid economie. Dus indien wij productief worden en staat meer monetaire waarde achter, dan zou je dus meer geld in omloop moeten brengen. Zeker. Maar dan is dus precies heel de vraag, wat is ook steeds meer onderwerp wordt. In hoeverre is economische groei nodig? Maar werk je dan nog met rente? In investeringen kan dat wel, maar het geld zelf, dus als we investeren, dus we hebben het geld in principe stilstaan. En als ik zeg, daar zit natuurlijk een risico in die zin dat je nooit weet wanneer je investeert wat natuurlijk het rendement wordt. Dus precies. Dus. Nou ja, en dus het idee, dus er zijn ook, blijven ook financiële instellingen, financiële intermediairs bestaan. Maar dat betekent de Adbank, die zegt ik ga investeren in een circulaire fabriek in Amsterdam. Ik geef mijn geld aan jou. Dan is de vraag, wat krijg ik voor jou? En het idee is eigenlijk dat je dan niet iets zou moeten krijgen als een bankdeposito. Want met die bankdeposito kun je het altijd één op één inwisselen. Krijgt heel die marktwerking weg. Maar er zou iets moeten zijn wat op markten gebaseerd is. Er zou een aandeel kunnen zijn, een obligatie. En dan heb ik dus iets wat in waarde kan fluctueren. Oké. En wat is daar het grote verschil mee? Als ik denk, nou, ik wil af van de Adbank, dan verkoop ik het op een markt aan iemand anders. Dan kan het zijn dat inderdaad het tegenvalt. Dan daalt de waarde 8%. Maar wat maakt het uit? Dat kan tijdelijk. En het probleem is dus met een bankdeposito, wat we altijd één op één beloven, dat gaat af en toe heel erg fout. Dus we zitten heel erg naar de financiering. Hoe moet je dan financiële instellingen eigenlijk financieren? Ja, ik zie nogal wat haken en ogen. Ja, tuurlijk. Die zijn er zeker. Hey, maar jullie zijn in 2012 begonnen. Ja. We zijn inmiddels 7 jaar verder. Ja. Zoals ik aan het begin eigenlijk al aangaf, ik denk dat waar jullie in het begin genegeerd, later voor gek werden verklaard, dat iedereen nu toch wel de mening is toegedaan dat er iets aan de hand is. Mm. En betekent dat ook dat voorstellen in die richting, dat die jullie nu doen, het nadenken over zo'n alternatief geldsysteem. Nou goed, je bent zelf aangesteld aan de Haagse Hogeschool, op New Finance. Maar gebeurt dit nu meer, laten we zeggen, op de universiteiten, op... In de wereld van de financiële economen?
Nou, het gebeurt vaak aan de zijkant. Aan de zijkant. Dus het is, ik denk dat op mainstream universiteiten, dus waar echt klassieke monetaire economie en macro-economie wordt gegeven, dat het daar heel beperkt is. En dat het vooral mensen zijn met een, nou, die een beetje aan de zijkant van het economisch debat zitten, dat die hier heel veel voorstellen doen. Maar ook dat het wel centrale bankiers zijn die zich steeds meer hiermee bemoeien. Dat het misschien zelfs wel commerciële bankiers zijn. En je ziet dat het academische, dat het daar heel moeilijk is om beweging te krijgen. En ik denk zelf dat het heel erg te maken heeft met hoe universiteiten georganiseerd zijn. Dus het is heel moeilijk. Nou ja, dat de professoren die altijd heel veel kennis hebben van het bestaande systeem, dat 30 jaar over heb ik geschreven, die zullen niet zo heel snel ruimte maken voor mensen die zeggen, nou, we gaan naar een heel ander systeem toe. Er zit een soort belang in van, we weten veel van het huidige systeem, we doseren het huidige systeem, daar doen we onderzoek naar. Maar iemand als Arnoud Boot bijvoorbeeld, die staat toch wel redelijk open die, voor... Met Boot, die is denk ik een van de mensen die zich wel uitspreekt en waar wel mondjesmaat onderzoek naar wordt gedaan, maar er zijn geen hele grote onderzoeksprogramma's die daarop zitten. Dus er zijn best individuele economen die er iets over zeggen in het publieke debat, maar niet dat daar heel veel onderzoekscapaciteit op zit. En dat is op, denk ik, op zich onmerkelijk, maar je ziet wel dat het dus langzaam verschuift, maar het gaat wel heel erg langzaam. Ja, ja, ja. Nu refereerde je ook aan het begin al eventjes aan die opkomst ook van de Libra van Facebook. Ja. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou ja, je ziet dat heel veel centrale bankiers eigenlijk wakker zijn geschrokken van de Libra. Dus dat is al een enorme... Ja, ze noemen het, een ECB-bestuurder noemt het zelfs letterlijk een wake-up call. Ja? En wat je ziet, ik denk dat Libra om tenminste drie redenen heel interessant is. Want? Nou ja, ten eerste, in tegenstelling tot Bitcoin, heeft Libra al een heel groot netwerk. Dus er zijn echt netwerkeffecten. Zij kunnen een geldstelsel implementeren met zo'n groot netwerk, dat is heel erg, dat is voor geld gewoon belangrijk. Hoe meer mensen een soort geld implementeren, hoe sterker het is. Dat is eentje. Een tweede is dat zij zeggen, we willen een stablecoin. Dus zij gaan net zoals een centrale bank proberen te managen om dat geld stabiel te krijgen. Of dat gaat lukken, weet je niet. Maar dat is wel een groot verschil met Bitcoin, wat eigenlijk gewoon is overlaten aan markt. Maar ze willen het koppelen aan... aan een reservemandje. Ja. Maar ze zeggen, dat gaan we managen. En dan is de vraag, hoe gaan ze dat doen? Weten we niet precies. Of gaat dat lukken, weten we ook niet precies. Maar die intentie, die is interessant. Dus netwerkeffecten en... kijken naar van, we gaan het stabiel maken. En een derde wat heel vrij fundamenteel is, dat ze zich vooral targeten op de unbanked en underbanked. En als je kijkt, unbanked is geen bankrekening. En underbanked is dat je eigenlijk een hele dure betaalrekening hebt in vergelijking met je inkomen. Dus dat je 10 euro per maand betaalt, terwijl je maar 100 euro inkomen hebt. Dus dat is eigenlijk kansloos. En je ziet dus dat zij zeggen, nou, wereldwijd zijn er heel veel mensen die eigenlijk helemaal niet zijn aangesloten op het huidige systeem. Dus eigenlijk een niet-westerse blik op het financiële systeem. Dus daar functioneert het zowaar nog slecht. De mensen doen nog niet eens mee. Ja. Daar hebben wij een alternatief voor. En ook voor internationale betaling kan het wel eens heel handig zijn. Want elke internationale betaling kost tussen de 1,5% en 3,5%. Maar met de Libra zou het 0 of nagenoeg 0 zijn. Dus in die zin is het een revolutionair plan om een supranationaal geldstelsel te implementeren met mensen die ook nog goede skills hebben, die goede IT-skills hebben. En al heel veel informatie hebben van een hele hoop mensen. Dus ze weten, nou, als Facebook heeft, weet zelfs wat ze jou kunnen aanbieden. Ze kunnen jou erin trekken. Dus dat maakt dat het eigenlijk heel bedreigend is voor centrale banken. Dat zij dus dreigen hun monopolie op geldschepping te verliezen. Of nou, hun monopolie, de banken scheppen geld, maar om achter die banken te staan. Op geldverkeer ook. Ja. Op geldverkeer, precies. Ja. Dat het helemaal buiten zichzelf omgaat. En ook geldgekkies zoals ik, maar ook Arnoud Boot, die hebben dat al vaak gezet. Er zit er aan te komen dat grote bedrijven dit met elkaar gaan doen. Nou, Facebook is nu de eerste, maar er zijn er veel meer. Het Russische Telegram is bezig. Al die Chinese betaaldienstverleners, die doen het zelf samen met de staat. Die zijn heel central bank distributie. Ja, maar nu zeg je het wel, hè? Nu zeg je het wel. Die doen het zelf samen met de staat. Ja. Ik denk dat het... Je merkt ook al in de reacties op Facebook. Ik denk dat op dat initiatief van Facebook. Ik denk dat er één groot probleem is, geld, dat... dat namelijk, als je het hebt over democratie, en dan heb je het ook over politiek en je hebt het over macht. Ja. En ik denk, ieder geldstelsel waarin dat is wel geld wat mij betreft ook voor Bitcoin, maar waarin je de vraag aan de macht niet stelt en denkt dat het met techniek alleen op te lossen valt, dat is een miskenning van wat de realiteit is. Dat er enorme machten zitten. Ja, nee, zeker. En dus ik verwacht dat degene die het zwaard heeft, om het zo maar te zeggen, en dat zie je ook in de loop van de geschiedenis, uiteindelijk is de machtsvraag beslissend ook voor het financiële stelsel. Eens. Nee, eens hoor. En zeker dus, wat een van, als je naar de geschiedenis van geld krijgt, dus het monetaire en het fiscale zijn altijd heel erg met elkaar verbonden. Ja.
Dus zolang de overheden niet gaan zeggen, we accepteren de Facebook of de Libra niet voor belastingen, is het ook schattig eigenlijk. Ja. Maar in andere landen kan de situatie dus wel heel anders zijn. En als we nou inderdaad in Nederland heel veel negatieve rente op ons geld krijgen, of een inflatie. Kijk, de roep om politieke ingrepen, die zal ongetwijfeld opkomen. En mensen gaan mensen kunnen gewoon kiezen, en zeker waar jij je geld in bewaart. Dus niet zozeer als betaalmiddel, maar als store of value, gewoon het oppotmiddel. Kijk, indien je echt negatieve rente krijgt op jouw geld. En Facebook weet op een of andere manier voor het elkaar te krijgen dat het nul is of 0,1% rente. Dan wil ik nog wel eens zien waar mensen voor gaan kiezen. En in andere landen zijn hyperinflatie, voor het geldstelsel echt slecht gemanaged. Als zij in staat blijven het beter doen, dan krijg je echt een dynamiek dat mensen in één keer over kunnen gaan. Ja. En dan krijg je hele gekke dingen. Je kunt hele gekke dingen krijgen. Dus dit is een experiment wat nog nooit vertoond is. Maar ik moet al denken aan de manier waarop de vrijmetselaars zijn uitgeschakeld. Hè, door de Franse koning in de 14e eeuw. Begon eigenlijk al eind 13e eeuw. En dat was die vrijmetselaars die zorgden eigenlijk voor dat hele betaling. Dat waren een enorme financiële machten geworden eigenlijk. Mm-hmm. En naar de Franse koning wilde ze uitschakelen en heeft ook die hele top uiteindelijk gepakt. Nou, dat is bijna wat je denk ik nu in Azië zou kunnen tegenkomen. En wat er recent gebeurd is met Alibaba. Ja, precies. En dus wat je zegt in China, die samenwerking, dat is veelzeggend. Want het is natuurlijk wel de politiek. Nee, zeker. Dus daar zie je dus twee landen, en toevallig zijn het ook de landen die voorop liepen met papiergeld. Ja. De Zweden en China, die waren voorop met publieke papieren banwet. Ze zijn nu heel erg vooruitstrevend op het gebied van dus publiek digitaal geld. Ja. En je ziet, maar dat kan dus ook bedreigend zijn voor andere landen. Dus het gaat echt om geopolitieke machten. Wie heeft eigenlijk het geldstelsel van de toekomst? Wie is daar het vers mee? In Zweden doen ze het heel erg omdat het daar al bijna cashless is. Dus daar accepteren banken niet meer, bedrijven niet meer. Dus je kunt er eigenlijk niks meer met de wettelijk betaalmiddel. En de Riksbank zegt, moeten we niet in actie komen om nog een rol te spelen? En in China is de dynamiek anders. Daar hebben ze natuurlijk inderdaad kunnen het veel meer doorduwen. En die doen misschien wel een gooi naar gewoon geopolitieke macht in het monetair gebied. Dus in ieder geval binnen het eigen grondgebied. Dat sowieso. Maar zo niet uitgesloten dat ze dus, waarom zou een Tanzaniaan daar eigenlijk niet rekening kunnen krijgen in China? Ja. En dan krijg je dus een hele andere dynamiek. Ze laten heel veel mensen toegang tot hun systeem. En daarmee weet ze gewoon macht te vergaren. Geld is macht. Zeker. Ja. Hey Martijn, we moeten afronden. Ik vond het een heel interessant gesprek. Dank je. Wordt vervolgd. Dank.